Uw spaken wie een Lietse bakker. Ien van de trein op een dorp. Bikkelen. All the time. Waar ze om 3 uur drogen en ballen bakken. 8 uur kleer. En na de koffie de koeren op de transportfiets. En sutelje. Paken die kregen in zijn bakkersleven nooit meer als 4, 5 uur sliep. Stoer. Bakker op platteland. Verrotten. Bootjesvatters die kwamen als eerste recreanten door de door om brood en beschuit en dat overheerlijk suikerbrood. Eenmansbedrijven, ZZP'ers avant la lettre met 20 producten in de verkoop. En elk heeft zijn eigen klanten. Ze winnen op een bakker abonneerd. Abonneer? Niet grappig. Ja, uw site is hier 30 hier in hetzelfde schema. Moest in de slag met de super. Elk mocht nou ballen, broodjes, koeken en gebak verkeren. Ik haal je altijd bij de super. Oh, sorry. De super, dat was de grote concurrent. A heavy contest against is maar een grote strijd. Ondernemen. Ondernemen. Hij ontwikkelt nieuwe products voor de komende, voor de gaande man. Het sukkelen dat houdt op. De winkel wordt voller. Cashewkoeken, mueslikoeken. En jonken de oranjekoek en de taart komt het gebak. Uienkruiers, stokballen, luxe broodjes. Er kan personeel, meer recreatie, meer dwarpen. Ja, famkes in de winkel, in de zaak. Je ziet op het randje. Ik denk, dit wil ik net. Nee, dit moet anders. Het concept, dat gaat door de kop. De mind die maakt om. We praten al Duits en Engels onder de toonbank, maar ja. Maar de salesdoelstelling net maar helpen. Nee. Zo conceptueel moet er een change komen. Een verhoring, het moet oors. Wij gaan kiezen voor het Frieske. Dat wie het en dat is het. Visie. Of course, tuurlijk. Voorop rennen. Praat maar Friesk. Ja, Friesien geef ik mijn grains, Ossen, Zwolle, Kampen. Nou, de Frisian bakery all over the world. All over the world. Dicht bij uzelf blijven. Less Is more. is more. Ja. You only speak Frisian. Ja. Geen ego-denkjes, maar gewoon een modern leadership met transparantie. Ja, praat maar Fries. Praat maar Fries. De Vroad. The Worldse Village. De Vroad, dat is een dorp. Waarom naar de Wattels? Praat maar Fries, inderdaad. Succes, praat maar Fries. Dit is toch een amazing discovery? Yes. Ja, dit is amazing. Een bjusterbaarlijke ontdekking. Praat maar Fries, try this at home. Ja. Wat wist al leer, de Griechen de simmermond. Op in de zingje, laat het mij on. Praat maar Fries. Het is een mijn hoes. Yes. Okay. Ik wil ex-jonge fleuren van toon. En voor soms zitten ze alle jaren. Ze komen bij Klof in de winkel, hier bekend ze vaak haast en die is mij al koorderen. Nou, ik heb ze al helpen, want ze volle mensen met te binnen. En dan gaat het maar Fries. Praat maar Fries. Praat maar Fries.